De corporatie wil vanwege de krimp op termijn alle hierwenten in Lietsedwarpen verkeepje. De corporatie haalt een part van haar financiën uit de verkoop van oude hierwenten. Thuis wonen zei dan liek wel dat er toch een communicatieflater door een verkeerd beeld ontstaan is. Wat er rondzong, dat we dat thuis in Adeldwarpen helemaal geen hierwenningen oorhouden zullen. En dat vinden wij net goed voor de samenstelling van de bevolking. Het is juist goed dat je keep en hierwenningen in de Warpen hebt. En daar heb ik geen verschil van meningen over. Dus het had een schaft rondzong en we zijn heel blij dat we met dit akkoord en ook een einde met ze kennen. Als het al ooit zover zou komen dat de woningcoöperatie zou vertrekken, nou, dan praat je over een proces van 40, 50 jaar. En we hebben nu gewoon gezegd van, laten we nou duidelijk maken. 85% van die huurwoningen, dat is helemaal vastgelegd. Die blijven daar gewoon de komende 10 jaar gewoon staan. En hoe het daarna verder gaat, ja, dat moeten dan mensen na ons maar gaan bezien. In het wenakkoord ziet wel dat thuis wonen alleen nog investeren zullen in de grotere plakken. Dat betekent dat huizen in de Lietse keren net met ingreven opknapt worden zullen. Alleen nog Damwoude, de Westerijn en Veenwouden krijgen nog nee hierwenten. Ook in Kolmeland en Dongerendiel wordt praten over wenakkoorden. In Kolmeland zullen we donderdag een woonakkoord ondertekenen wat heel veel overeenkomst vertoont met wat we hier in Dantemerdeel ondertekenen. En in Dongerendiel zijn we nog druk bezig, maar ik ben wel positief gestemd. Ik denk wel dat we daar binnenkort uitkomen. Dus we kunnen in heel want eerst Friesland verwacht zien dat maar een lietspercentage van je hierwenten verkocht worden zullen in de komende 10 jaar? Op dezelfde manier als dat in Dantemerdeel gebeurt, ja. De stichting Dwarpswerk, die hem ervoor inzet om de leefbaarheid in het Dwarpen in stand te houden, is blij met de overeenkomst. Wel bloeden nog zwaar over andere woningbouwcorporaties. De ene had het wat duidelijker naar voren gebracht dat ze maar minder hierwoningen in het Lietse Dwarpen blijven willen als de oren. Maar goed, wel is het feit dat alle woningcorporaties behoorlijk wat druk vanuit Den Haag krijgen om hun zaken op water te houden. Maar wij hopen likwijls dat dit soort loeden erom bijdragen dat er mogelijkheden blijven om te hieren in de Lietse Dwarpen.